En de zaak wordt gesloten, dat wordt bij Pido niet gebeuren. Die Zilberman cijfer. Volgens mij gaan hem zijn oren nou zo. Het is een constatatie. Die gaan zo nou zijn oren. Dat nooit over is het toch nog goed. Ze zijn al door. Oh, dat is de camera en goddag. Heb je nog moeten spooien? Niet meer, hè? Hè? Ja, nou lang eens. Ja, nog eens. Ja. Nog wil je roepen, nog een mond. Wat open? Ja, dan, Wat open? dan Wat zijn ze de tand wel goed. Ja, oh, nog een keer. Ah, leg jij goed, ja? Ja, dadelijk doe ik mijn tand goed. Dat heb ik nog iets gedaan, hè? Dat heb ik nog iets gedaan, hè? Ja. Nee, dat moest niet filmen wat niet. Dat niet in beeld moet komen, hè? Kijk, weet je wat zalig dat er lag? Dat zal filmen, maar niet te schatten. Niet te schatten, hè? En dat wil niet te schatten. Als we een foto zo ja, nou, je zou het dan zoeken de baan gezien.